Goedenavond dames en heren, dit is het DHK nieuws van 6 uur. Mijn naam is Jan Meegibbel. Op een bergexpeditie in het Himalaya-gebergte zijn 12 mensen, waaronder 4 Nederlanders, om het leven gekomen. Hoe dit heeft kunnen gebeuren is nog niet duidelijk. Wel staat vast dat deze 12 avonturiers na een lange lijdensweg een pijnlijke dood zijn gestorven. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zijn dat oude mondje met een bokje in het bek? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zijn dat oude mondje met een bokje in het bek? Het oude mondje steekt een bokje om 6 uur zet er de televisie on. De shutter van die kloten, idioten lange noten. De jongen griemen ergens in het buitenland. Een familie greep in naar Mexico West, maar je wilde haar net al te best. En 12 weken later, toen weer dan aan het water en toen Ron heel greep met dat Mexicaanse griep. Maar ja, zei dat mondje met een bokje in het bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in het bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in het bek. Krietje die doden maar een beetje. Ging naar de Himalaya op een bergexpeditie. Je roegelde daar bij een berg naar beneden. Die alle bonken steken en is later overleden. Maar ja, zei dat mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Meisken, wat verstaan. Blijf nou maar mooi thuis in ons hete land. De kist dat moet fietsen door de vries kan ween. Want er wie niet te rennen best dat je hem thuis blijft ween. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje. Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Godverdamme, ken je dat nou eigenlijk allemaal mensen normaal?